een kopje koffie en 2 beskuite. En toen ons wakker word, toen besef ons maar, hierdie hele trip van Tel Aviv was net 'n nare droom. Aan ons af, oasis der van jullie zo, hoor je die banden speel. Say to me, between je wielstoel, hier het ik mij aan zijn doel. Daar is het water wat er rijdt, naar de doekels bij, ruikt al die harde bij. Als ik weg met zee, van alles en hij, wat ik zei, het mij bij. De enige rij, meisjes gevrijd, met daar roemen nog een rukkie blij. Nou soms goed, is dat een gekrop, die liefde laat op de koeltje. Dat is een bakkerij, dan moet je goed bij, en breek al die harde blij. Als een plek net zit, van wat nog eens tijd, daar is zeden mee bij. Spieren gerecht, van afstand ons onderrooid voor je vriend, tonen die zand met de koper. Als er wat rijdt, dan moet je goed bij, en breek al die handen vrij. Dat is een plek net zet, van alles en kracht, waar ik zeden mee bij. Zeden mee bij, zeden mee bij. Baie dankie. Dit bring ons aan die einde. Ek en Jannie se vingers is op deur gespeel en nou gaan ons op die slag 'n dop drink. Klas Tassenberg. Baie dankie. Julle was 'n wonderlike gehoor. En ek sê weer eens baie geluk vir Kobus. En baie dankie aan my oom Maat Jan Uys wat die hele ijsklein ijskewits klein hierso gebring het. Wow! En dat hy so lekker saam met my musiek maak. Baie dankie. Baie dankie.